Vlarense. Een bijzonder goede avond en allemaal hartelijk welkom op onze traditionele pronkzitting. Vrijwilligers en Vlarense, ik vraag uw aandacht voor de binnenkomst van het regiment Oud-Adjudant Vlarense, gevolgd door de Stadsvastelandvereniging Vlarense met in het midden prins Jelle de Eerste, Ger en de Buitenmars. Vrijwilligers en Vlarense, verzin er klaar voor en zo te vullen, geven we ook voor onze pronkzitting 2024. En wij gaan de meeste pronken vandaag. Dat is onze stadsprins Jelle de Eerste en zijn adjudanten Bob en Bos. En we hebben natuurlijk een hoop nu welkom te heten. En ik ga het doen met Dieter Thomas Hek, heel snel. Burgemeester van Windhoven, Judith Buhler en Leon Jijlen. Onze grootvorst heeft zich helaas bedankt. Hij heeft toch de voorkeur aan zijn dochter gegeven vanwege hun activiteiten en daar alle respect voor. Onze oud-grootvorst Schraar Koks met partner. Onze erevlares Pauline en Karen. Onze hoesouderdragers. De Senaat, de Sap, het Raam, het Spas, de Das en de Soos. En onze stadsjeugdprins moet hem even zoeken. Dylan de Eerste en zijn adjudant Mason. Welkom. En het is bijzonder van echt, we hebben gedrukt over in Egelse. En ze zijn vandaag ook hier. Geef ze een geweldig applaus. Carnavalsvereniging Burgerlust met president Jean Prévost en stadsprins Glenn de Eerste. En op de valreep ben ik gevallen Jermoed Rummen de Nuel met de vorst Dirk Fransen en stadsprins Joost de Eerste. En we doen vallen België Bokkerie de Merlitophile. Opperbok Daan Prévost en president Niels Jacob, stadsprins Ivo en minister Greco. En er zal ook nog oud-stadsprins van Tongeren hier zingen, Hugo Frans. Is Hugo Frans ook hier, oud-stadsprins van Tongeren? Daar zit er, ja, welkom! En dan vraag ik nu om de hymne van het SLV te spelen. Een delegatie van het SLV komt naar boven. Jan Strooms, vicepresident en Max Ruiters. Graag hymne van het SLV.
allereerst een opper fijn dat we hier kunnen zien. En wij zijn hier Jan Stroep, inderdaad onze vicepresident van de SLV, samenwerkende Limburgse vastelandsverenigingen. En ik moet ons derde bestuurslid Bart Vaassen verontschuldigen. En ik kan het hier wel zeggen, hij is met spoed door zijn vrouw op skiën, heeft een ski-ongeluk gehad. En moet daarom is in de auto naar Frankrijk om zijn vrouw op te halen. Het gaat gelukkig goed toch? Dus dat even zeggen. Oh ja, het gooien we dat was moest koken, dat zag zo wel. Ja. Fantastisch Vlaamse dat we hier te gast mogen zijn. Wat mooi dat we ook de Melitofielen, de Burgerlust en de UL hier mogen zijn, onze andere lidverenigingen. Fijn dat we hier mogen zijn. En als erebestuurslid Pauline heb ik ook al welkom geheten, ook als erebestuurslid van de SLV. Dames en heren, als we hier ergens te gast zijn, dan komen we hier niet vaak zonder dat we het dood hebben. En dat hebben we vandaag zeer speciaal. Morgen ik weer aandacht en nog vuren vragen. Luc Broens. Kijk, Luc, kom nog vuren. En ik zou dan hier, als het echt nog hier vuren steeds, ik moet even blijven kallen, want Jan is met zijn kuffertje bezig, dus dan zal ik maar even blijven kallen. Maar ik wil hier namelijk het woord geven aan Jan Stroek. Want beste Luc, we zijn speciaal voor dich hier naartoe gekomen. Jan, mag ik tegen het woord geven? Dank je, Silvianus. Ja, gewoon op het vasteland, verend Galeen. Alles is al gezegd, iedereen is welkom. Je heet het dus alles dubbel. Dat beginnen we vooral niet aan, want het is een druk programma, heb ik gehuurd. Dus dan moeten we zelf ook vuur maken. Maar het vuur maken duurt zo nog heel even, want we zijn een mensen in het zunkje te gaan zetten vanavond. En de eerste, dat is Luc Broens. En dat is die al heel vuur was. En die willen we vanavond hier eren. En waarom willen we die eren? Luc is vanaf 2014 lid van de Raad. Daarvoor heeft hij zich al zeer verdienstelijk gemaakt als vrijwilliger binnen deze vereniging. Heel bedeesd op afstand. Die zal ik eerst eens even te goed bekijken wie dat die werkt. En dan kan ik er altijd nog met mijn eigen vinger op drukken. En ik denk Luc dat dat groot geluk is. Want na 2014 was het dan snel 2015 en toen is hij tweede schrijver geworden, die Vlaamse. En of het nog niet genoeg was, toen in 2016 zijn hij toegetreden tot het dagelijks bestuur. Dus Luc, die heeft al wel in zijn mars, daar hebben ze niet wel aan in geleerd. Dan even is het een hele enthousiaste mens wat dialect betreft. Ik denk dat het wel een van de belangrijkste zaken is tegenwoordig dat we het dialect allemaal in ieren houden. Wie dat het spreekt, dat maakt niet uit. Dat huurt weer een cultuur en weer een natuur, zeg ik dan, en weer boeren en gebekshit. Nou, gebekshit is heel groot, Luc, dat weet erin. En dus, dat is een goede zaak dat ik toch met me uit. Met dan even, heb je ook een jubileum met gewerkt, je hebt de gulden humor, heb je flink aan de kerk stond te trekken en wat te rieten met al die andere mensen heen. Dus dat is eigenlijk genoeg reden voor het volgende. 4. De samenwerkende Limburgse vastelandsverenigingen. Gezien als besluit van de 6 oktober 1965. Om over te gaan tot het uitreiken van de orde van verdiensten van de SLV. Hebben we besloten om deze orde te verlenen aan Luc Broens. Ik heb u verteld waarom dat 2 weken samen met de Vlaamse vereniging gedaan, waarom dat Luc die orde van verdiensten heeft verdiend. Dus dat hoef ik hier 2 keer te zeggen. Maar wat ik wel nog aan toe wil vulgen, dat is dat dat niet zomaar een besluit is. Dat is genomen namens de aangesloten verenigingen van het SLV.
En het zijn de aanhouders Meersen, de Beker Pottenkoten, de Bombakkers Gelp, Burgerlust Egelsen, C.C. Hagenbroek, de Vlaarse Gillingen, de Kiergrootse Vastelovensverein, de Marotte Zittert, de Meerlingtoefiele van Rottenberg, de Doelens Utegelen, de Pielaars van Venrooy, de Rokstekers Weert, de Steinderbak, de Tempeliers Maastricht, de Ul Remijn, Vastelovensgezelschap Jokers Venlo en de Weekbühne in Heerlen. Het bestuur van de samenwerkende Limburgse Vastelovensvereniging, Bart Maas, de president, Paul Gutjes, secretaris, Erik Vonke, penningmeester, Max Reuters, ceremoniaris, Bart Vaassen van de internationale betrekkingen, ja, en ondergetekende Jan Stroep als vicepresident. Op vuurdracht van de Vlaarse op de 8 februari 2024 in Geleen. Ik geef hem bewust de microfoon nog niet, want het niet te kallen. Dus ik hou hem even vast. Dames en heren, en ik weet het allemaal en jullie weten dat. Op het moment dat nu zich enorm kunnen inzetten voor een vereniging, wie nu dat heeft gedaan, dat kent ineens zonder de steun van het thuisfront. En zo de ceremoniemeester mogen vragen om Nicole naar boven te halen. Zo. En beste Nicole, dik ook proficiat, kijk eens aan. Dank meneer van de Luxtoren natuurlijk. En Jan mag ik vragen om diplomen te overhandigen, ook aan Nicole. Met alle plezier zitten, inderdaad. Dat is inderdaad, dat deed hij altijd. Dames en heren, en we zijn nog eens hier naartoe gekomen en zou ik de ceremoniemeester mogen vragen om Frank Bessens naar voren te halen. En misschien onder begeleiding van de muziek. En weet je wat? Ik neem dan meteen Anita met, is misschien wel heel erg leuk. Frank en Anita, kom alsjeblieft naar voren. Gewoon het begin vooral vindt, mogen komen hierin voor al het werk wat hij hier geleerd voor zeker voor de Vastelovensvereniging de Vlaarse het gedaan. We weten dat het niet niks is. We hebben jaren met het horen werken, vergaderen en gezien het fijne mens met te vergaderen en met te werken. De onderscheiding van de SLV die hij al omhangen. Dus toen denk je natuurlijk heel wat van mijn daan die gewoon met nodig op de moeder komen naar Frank. Dus wat vind ik hier voor ons te vertellen. Het bestuur van de samenwerkende Limburgse Vastelovensvereniging die het voorzien bijzondere verdienste voor de Stadsvastelovensvereniging de Vlaarse toegekend het iedere lidmaatschap van het SLV. Aan de heer Frank Bessens. En ik heb het kort gemeen met de heer Frank, dat we altijd fijn hebben samen kunnen werken. Maar als dank voor zijn langdurige inzet als afgevaardigde van de Stadsvastelovensvereniging in de Vlaarse voor de doelstelling van de SLV.
Gij hebt je uitgedragen voor uw vastelovensrecht. Vanuit wat je van de Vlaamse met hebt gekregen, heb je metgebracht naar de ledenvergaderingen. Je hebt lidverenigingen geovertuigd wat de taken zijn van het SLV en wie dat we samen, daarom zijn we samenwerkend natuurlijk, de vastelovens in Limburg in Ieren laten gooien. Jij hebt je er steentje, moet ik gerust zeggen, een steen aan bijgedragen om dit te maken. En daarom verrug vanavond het Ierenlidmaatschap van de SLV, van de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. De microfoon nog niet, want er komen nog wat persoonlijke beurtjes. Mooi. Zo zeg ik, blijf nog even op de buurman, dames en heren. Natuurlijk voor we uiteraard ook voor Anita Blomen. Jan, mag ik tegen gaan zoeken. Dames en heren, wat wil dan toch hier zeggen? Ik heb me net gemeld, we zijn lid, Vlaams is een lid van de SLV, de 17 stadscarnavalsverenigingen. En natuurlijk voor elke prins, en dat zijn er 17 in Limburg, hebben we elk jaar de Prinsenpin. En natuurlijk Jelle ook voor dich, hebben we hier de Prinsenpin. Dan weet ik niet boven dat gaat opspringen of dat we zich overhandigen, of in de ketting inderdaad. Want het zou een zonde zijn van het prachtige pak wat we door een luchtskit maken. Dat we gewoon op die manier doen. De Prinsenpin van de SLV. En je kunt net zo lang met die pintjes bezig zijn als dat ik kunt kallen. Dus dat zal nog even duren. Misschien beter om een te overhandigen. Dan is misschien beter aan de adjudant misschien overhandigen dat hij je kunt bewaren. Jan, dan heb ik voor de adjudanten ook de pin, alsjeblieft. Voor de adjudanten de SLV-pin. Dames en heren, dat brengt ons langzaam aan het einde van ons bezoek. En ik heb dat vaker gezegd, als we hier ergens zijn over plichtplegingen zijn, en om dat zeg ik vaker, we vinden dat geen plichtplegingen, we vinden het hier en zeer waardevol dat we bij u gast mogen zijn. En overal waar we hier zijn en waar we een officiële uitreiking hebben gedaan, dan sluiten we altijd af met het eerste couplet van het Limburgs volkslied. Mogen u vragen, als je er toe in staat zit, op te gaan staan voor het eerste couplet van het Limburgs volkslied en het werd live gezongen. Dus de hofzanger Frans Geras. Dankjewel. Mag ik jullie 3 keer touche op het
delegatie van het SLV-bestuur. Oorsprongszitting, de Vastelovende Limburg. Goed, dankjewel. En we gaan in de buitenmars en zijn afmars onder begeleiding van het raaf te mogen achteraan sleten. Dan heb je iedereen in ieder geval de veiligheid ingeboet. Mag ik heel graag vragen in de buitenmars en zijn afmars voor ons raaf en een delegatie van het SLV.